Justermorgen betiert waar de vrouw deer in een wenning onder de Patuurstritten in Snits voen. En dat het slachtoffer kreeg ervoor in 2 skillen hier. De vertochte, een man uit het Twentse Denenkamp, woon hij alle dag nu het ziekje werd zijn ex-vrouw en baan wienen. Die in een skoft onderdoekt west bij haar familie in Snits, maar waren vanwege onhoudende bedreiging zonder dat adres oerpleerd naar een geheim opvanghuis. Na de moord op zijn schoonzus naaide de vertochte in een Volvo uit naar zijn wenning hier in Oerisel en stapte daarover in een andere auto. Wij wisten op een gegeven moment dat hij mogelijk naar België ging, zoeken naar een bepaald plak in België. Nou, daar hebben we dus ook op geïnvesteerd. En ja, naarmate het onderzoek vorderde kwamen steeds meer die signalen naar voren. Nou, toen hebben wij op een gegeven moment de politie in België verzocht van jongens, voor je eens uitzien naar deze man, de auto mogelijk daar erin riet. En ja, dan is hij in een 12 zelfs. Omdat Joert nog onderzoek die in wordt en verskaat het tjoegen nog jet worden, wil de politie net volgen zeggen over het familiedrama. In de nijste omjouwing van de man uit Denenkamp wordt beweerd dat er zijn schoonzus uit wanhoop om het leven bracht had. Doet zijn vrouw, de Gerre met de treien Ben, een paar weken bij hem wijgier en onderdak zocht hier in Snits, had er alles bezocht om de Ben weer om te krijgen. Maar is triest dieptepunt de moord van Justermorgen. Bewoners van de wijk Lemmerweg West in Snits hebben Joert een brief gekregen van de politie met oproep ontjoegen om haar nog te melden. Even gewoon Bjorlje wie de Denenkamper al vaker in de stritten west. Onder andere om een van zijn banden wij te heljen. Ja, zie ik toch net. Die ene famke zat toen ontvoerd door hem. Die is hier toen niet weg uit huis vandaan gehaald. De politie had een verzoek om uitlevering dienen om België en hopen te vertochten zo gauw als mogelijk naar Nederland te heljen.